Welcome, dames en heren. This is the energy of the fire sign. De vuurmensen. Dus we praten over Ram, Leeuw en Boogschutter. De eerste rij is altijd jullie rij. De eerste innerlijke kracht heeft mee te maken met de Ram-mensen. Some sort of a problematic situatie voor jullie Ram-mensen komt op. Jullie Ram-mensen zoeken innerlijke kracht. Jullie Ram-mensen hebben zoiets problematic situatie dat komt op. Wanneer we kijken die energie van de Leeuws je hebt mee te maken met de stierman. Deze stierman komt keihard op jullie Leeuws. Jullie Leeuws hebben problemen met die stier. Wanneer we bekijken die energie van de boodschappenmensen. Jullie boodschappenmensen proberen je emotie in balance om te krijgen. Een Scorpion wordt succesvol overkomen wat jullie boodschappenmensen heeft gedaan. Als we bekijken de energie of de harde mensen, problematic situatie voor een stier. Een stierman is nou in problemen gekomen door jullie Leeuws. En dat komt op. Problematic situatie wordt opgelost surrounding some sort of a probleem op de workvloer of in je dagelijkse leven. Communicatie. Mensen recognize dat een weeskal person sprak de waarheid niet over een standboard person. Mensen krijgen inzicht dat de weeskal person heeft gelegen, een bedrieger. En dat komt uit. Problems waar sommige van jullie weeskal mensen, sommige van jullie recognize dat de weeskal persoon sprak de waarheid niet op de workvloer of de waarheid niet over een stemboog. Problematic situatie concerning tweeling. Sommige van jullie geen bescherming is hier voor tweeling. Mensen recognize wat een tweeling heeft gedaan. Een tweeling zoekt some sort of steun, maar geen steun komt voor een tweeling. Een weeskal probeert some sort of excuses aan te boden. Sommige van jullie is zoiets als laat me liggen. Een eind is hier voor een waterman person. A waterman person kan maken some sort of een einde. To some sort of oneerlijke situatie dat het gespeeld. Dus ik ken dat mensen in authority maken een einde voor een weeskal persoon. Ik ken management, ik ken authoritarian maken some sort of eind voor een weeskal persoon. Als we bekijken de water zijn mensen, een kreef en een boodschatter. A crave of a ram is in some sort of a problem. Dus als je hebt kinderen, this crave of a ram, die zit in some sort of a legalities, problematic situatie met legalities. De rechter komt keihard op een jong crave en een jong ram. Okay, problems for a young crave and a young ram. In the energy of the scorpion, a scorpion wordt succesvol overkomen. Jullie boodschappen mensen. Venus in Scorpion, jullie boodschappen mensen, probeer een Scorpion te helpen out of some sort of a problematic situatie. Waterman mensen beschermt een vis. Waterman mensen recognize dat een vis, there is iets surrounding a vis, waar mensen in authority beschermt een vis van een groot diefstal, okay? Dus zoiets als de waterman of mensen in authority recognize that there was een groot diefstal waar een vis was opgelicht, heel veel geld en mensen recognize that a crave, een young crave, was achter een oplichterij van gebruik een visdata of informatie en mensen in authority nou beschermt deze vis from the theft of a young crave and a young ram. Dus communicatie is zeer belangrijk. Communicatie op de workvloer, communicatie surrounding u en je kinderen, communicatie surrounding je huwelijks. Dat soort van situatie komt op in deze week, samenleven. En sommige van jullie is in some sort of relatie met samenleven, contract, dat soort van situatie.
een oplossing komt daarvoor. Een stierman is in heel veel problemen. En een stierman, en sommigen van jullie zijn getrouwd met een stierman. Daar zijn problematische situaties voor deze stierman. Dat kan affecten het leven van jullie. Emotional situatie wordt gebalanceerd van wekens door mensen recognize dat een weeskal het de waarheid niet gesproken. En deze weeskal creëert soms soort van een delusionary situatie. Wat heeft een effect op heel veel van jullie vuurmensen. Problematische situatie. Rammensen, je komt in some sort of a problemen en daar is geen beschermd of support van wekens dat jullie rammensen hebben iets gedaan dat was niet van toepassing en jullie rammensen is nou in some sort of a problemen terechtgekomen. Dus het is een week, dames en heren, waar Ram is in problemen. In de huis van je twee huis beoordeling aan een weeskal. Mensen recognize wat een weeskal heeft gedaan. Deze weeskal kon je kind zijn. In de huis van de tweeling, de derde huis, geen bescherming voor een tweeling. Mensen krijgen inzicht over wat een tweeling heeft gedaan. In de huis van de familie, een kind, een kreefkind of een ramkind is in some sort of a legal problemen. In de huis van vrienden en kennis, een Leo en een stier is in some sort of a problematic situatie. Dat komt op. In de huis thuis, some sort of a oplossing komt voor some sort of a problemen. In relatie, huwelijks, heel veel van jullie proberen daar aan te werken. In de huis of de achthuis, mensen krijgen inzicht over wat is gebeurd bij een Scorpion persoon. Jupiter is in Scorpion en jullie boodschappen proberen een Scorpion te helpen uit some sort of problemen. Communicatie van de weeskal was niet eerlijk en mensen krijgen dat de weeskal op de workvloer was niet eerlijk. En oprecht over een situatie. En voor een weeskal, omdat mensen recognize dat de weeskal helpt een jong ram en een jong kreef te profiteren van heel veel geld. En mensen in authority creëert some sort of eind, some sort of a problematic situatie. Wat een weeskal person heeft creëerd. Wat mensen proberen een vis te beschermen van some sort of a theft. Mensen recognize wat mensen stap in. Je kunt dat autoriteren. Mensen recognize dat een vis data informatie of een visperson was verbruikt. Daar is some sort of oneerlijkheid wat ik een jong kreeg en een jong boodschatter of een jong ram heb gedaan met een visperson en some sort of bescherming. Dus Venus is in Waterman. En Venus in Waterman is dat authoritarian probeer een vis van some sort of een oneerlijk spelletje. Dat was creëerd. Dus dames en heren, ik hoop dat dit helpt. Namaste, tot volgende keer.